Een vergezen lunch om stil te staan bij de Dag van de Arbeid. PvdA acht Kaspelen die dat manje in het dorpshuis van Twiesel. De feestdag is 123 juli ontstien door het rucht op goede arbeidsbetingsten verstlijn waard. De lokale PvdA vindt de feestdag nog lieke relevant als in 1890. Het belangrijkste is dat wij op 1 mei stil willen staan bij de situatie van de arbeider. Die term is al lang vergeten. We hebben eerst de werknemer voor gekregen en medewerker en zoiets. Maar daar moet aandacht voor zijn, want als je werkt moet je daarvoor kunnen bestaan. Als dat niet het geval is, moet je kijken wat daaraan verbeterd kan worden. En mensen die gewerkt hebben en van hun pensioen kunnen genieten, moeten er ook inderdaad van kunnen genieten en niet in armoede moeten vervallen. In de meeste landen in de wereld is de Dag van de Arbeid een nationale feestdag. In Nederland is dat net het geval. Dat had onder oren te krijgen met Koninginnedag, waarop mensen ook al vrij wienen. Maar nebben Spulman is er nog een reden dat wij het hier net vieren. De geschiedenis in Nederland is wat anders dan in onze omringende landen. We hebben hier te maken gehad met een hele sterke verzuiling. Daar ontstond nogal een gepolariseerd beeld tussen de verschillende zuilen. De 1 mei-viering is beperkt gebleven tot zeg maar de rode club. Maar nog altijd iets dat relevant is, denk ik. Het is heel erg interessant. De ontwikkelingen laten zien dat er elk jaar eigenlijk meer thema's bij komen dan eraf gaan. Dus het blijft een actuele zaak om stil te staan bij de situatie van werknemers.